Goeiedag en welkom bij een nieuwe aflevering van Q-Time. Vandaag praat ik met Gio de Vlucht. Dit is een hele enthousiaste Surinaamse jonge ondernemer. Vandaag praten we met hem omdat hij e-commerce trainingen geeft aan jongeren. We gaan een babbeltje maken met hem, kennis maken met Gio. En zodat we wat meer kunnen weten over wat hij precies doet en ook wil overdragen aan de volgende generatie. What made is a little Q-Time. Gio, welkom in Q-Time. Hi, bedankt. Ik zei het al, je bent een zeer jonge ondernemer, maar je hebt me in het kort verteld wat je allemaal doet en het is ongelooflijk. Maar je bent een beetje heel erg gespecialiseerd in alles wat met de digitale wereld te maken heeft. Voordat we daarop ingaan, laten we eerst even kennis maken met jou. Yes, nou, ik ben Giovanni de Vlug. Ik ben 22 jaar oud, ik run 4 online webshops. En ja, ik probeer nu mijn mede-Surinamers te helpen om ook online business te starten. Want online, dus ja, digitaal, gaat de wereld overnemen. En ik zie dat Suriname ook een beetje achterloopt met online geld verdienen. Want ja, ik zie niemand hier die echt online geld verdient. Alleen met een laptop en een internetverbinding. En nu lijkt het misschien als een sprookje van hoe kan dat eigenlijk? Maar het is echt zo, want ik doe het en ik help de mensen ook om mij heen. Ja, hoe ben je op dit traject gekomen? Nou, dat is wel een heel grappig verhaal. In 2017 ben ik verhuisd naar Nederland. En ik deed ICT. Ik deed ICT voor een jaartje. Maar toen zei een jongen aan mij van, laten we dropshipping proberen. En ik zei van, dropshipping, wat is dat eigenlijk? En dropshipping is een businessmodel waarbij je geen voorraad nodig hebt. Je hebt een webshop. Een klant bestelt een product op jouw webshop. De bestelling stuur je door naar de leverancier. De leverancier stuurt het door naar de klant. Zo heb je geen voorraad nodig. Je bent echt een tussenpersoon eigenlijk. Ja. Ja, een tussenpersoon. Je hebt ook grote investeringen nodig. Want je koopt je product in pas als er een bestelling plaatsvindt. Dus ik dacht van nee, dit gaat nooit werken. Je bent een soort Amazon. Nee, Amazon is je moet producten hebben. Je moet niet producten helemaal, hebben. Maar oké. Okay. Ja, dus de jongen heeft je op het idee gebracht om dit te gaan doen? Ja, en precies. Toen? En ik zei van nee, dit gaat nooit werken, het bestaat nooit. Want het was toen in 2017, niemand deed het. En toen zei ik van, weet je wat, in december ben ik naar Suriname gegaan. En toen zei ik aan mijn neef, hij werkte toen in het bos. En ik zei aan mijn neef van, yo neef. Laten we een dropshipping business starten in Suriname. Maar Suriname liep zo ver achter dat het niet kon. En ik heb het geprobeerd. Ik ben keihard gefaald. Ik ben echt keihard gefaald. Toen dacht ik van, oké, weet je wat? Dan moet ik nog een keer proberen, maar in Nederland. Ik ben weer keihard gefaald. En toen zei mijn moeder, ga naar school. Ik zei, ma, geef me 1 jaartje. Als ik in mijn eerste jaar 20.000 omzet draai, ga ik terug naar school. Mijn moeder heeft me 1 jaartje gegeven. Keihard gefaald. Toen zei ik mijn moeder nog 1 jaartje. En toen heb ik alles op alles gedaan. En toen ja, is mijn bedrijf een succes geworden. En zo heb ik ook andere bedrijven gestart. Je hebt gewoon een lieve moeder. Ik had je gewoon terug naar school gejaagd, ben je gek. Even serieus, hoeveel jaren ga je vragen? Je weet het, hè? Ja, oké. Maar luister, door al dat vallen heb je heel veel geleerd, ongetwijfeld. Ja, tuurlijk. Want falen is een proces. En ik zie het zo, als ik faal, leer ik. En je kan alleen leren als je fouten maakt. En de meeste mensen die zijn zo bang om fouten te maken, dat ze niet eens durven te starten. En daar begint het al. En daar word je nooit succesvol. Ja, oké. Maar jij hebt dus eigenlijk een beetje, kijk, luister nou. Het is leuk, het maakt niet uit wat iemand tegen je gezegd heeft, maar je hebt iets in jezelf dat zo gedreven is dat je inderdaad dit doet. Je hebt een bepaalde interesse in ICT, maar iemand heeft je dus eigenlijk een beetje op een spoor gebracht en daar ben je verder op ingegaan. Dus nu heb je eigenlijk, als ik het goed begrijp, een drop something, hoe dat ding? Drop, hoe? Dropshipping. Dropshipping business. Super. Je hebt een dropshipping business in Suriname en het is goed aan het gaan. Ja, precies. En kijk, we zitten wel met een probleem. Dat is de Surinamers die kunnen niet in het buitenland verkopen. Omdat ze hun gelden niet kunnen ontvangen hier. En dat is echt een probleem die de regering zou moeten oplossen. Maar ja. Maar ik maak het nu mogelijk voor de Surinamers om het toch te doen. En ik kan niet vertellen hoe ik het mogelijk maak.
Maar het is wel mogelijk. Het is wel mogelijk. En ja, ik weet zeker dat het werkt. Ik heb nu al 30 mensen in de cursus. En ik heb ze ook gezegd om in Suriname te dropshippen, zodat die Surinamers ook toegang krijgen tot producten uit het buitenland. En het gaat goed. Oké, dus jij bent nu alleen, maar je hebt dus je eigen bedrijf, maar je bent ook dus bezig met de e-commerce trainingen. En de e-commerce trainingen, is dat echt alleen voor jongeren? En jongeren van welke leeftijd? Nee, niet alleen voor jongeren. Oké, voor iedereen. Nee, ik heb ook ouderen. Ik heb ook ouderen van 40 jaar. Ja, maar 35. Moet je in deze fase niet toch wel heel erg werken ook aan een stukje awareness? Zijn we al daar vanaf 2017 naar 2022? Nou, ik zou zeggen van ja en nee, want sommige mensen, het lijkt nog op een scam. Sommige mensen denken van oké, dit kan nooit. En ik laat ze dan ook zien, ik had laatst hier een gratis training bij Marriott gegeven. Het was heel gratis. En ik liet ze zien hoeveel omzet ik draaide. En dat het ook niet zo makkelijk gaat. Ik laat de resultaten zien. Omdat ik weet dat mensen kopen resultaten. En dus daarom liet ik mijn resultaten zien. Maar ik liet ze ook zien van, kijk, dit ga je zeker krijgen. En het is zeker geen makkelijke weg. Je gaat falen. Je gaat nachten krijgen die je denkt van, oké, ik moet nu echt stoppen. Maar ja, het is gewoon doorzetten. En je moet echt geloven in de online wereld. Dat is echt nummer 1 geloven, want je gaat zoveel kritiek krijgen. Je gaat heel veel kritiek krijgen van het werkt niet. Maar als je door al die kritiek heen kan gaan, dan zal je beloond worden. Het gaat om doorzetting, hè? Als een resultaat. Ja, ik zie geld als een resultaat. Als je geld maakt, dat betekent dat je iets hebt gedaan en dan pas krijg je het resultaat. Dan krijg je geld als resultaat. Ja, oké. Je hebt het volgens mij hartstikke druk, denk ik zo. Maar ja, alles op je laptop. Dus het is allemaal at the touch of a button, onder je vingers. Ja, toch? Ja, precies. Ik heb het niet meer druk. Ik heb alles, zeg maar, uitbesteed. Dat is, in het begin ga je het druk hebben. In het begin moet je alles zelf doen. Maar op een gegeven moment is het zo druk dat je mensen moet gaan zetten en niet meer de juiste mensen vinden. En dat heb ik gelukkig nu heel veel lieve mensen om me heen. Oké, dus what's the next step voor jou? Ik wil e-commerce trainingen blijven geven. Ik wil mijn cursus blijven geven, zodat iedereen in Suriname dit kan doen. Want het is letterlijk geld via een laptop verdienen. Echt letterlijk via een laptop. Je hebt alleen een internetverbinding nodig. Niks meer. Een laptop en een internetverbinding. En natuurlijk keihard werken. Maar niet fysiek werken, maar gewoon via je laptop werken. Slim werken. Ja. Oké, maar luister nou, dus voor een heleboel mensen in Suriname is die internetverbinding al een hele challenge, hè? Ja. We zeggen het wel, maar daar begint het eigenlijk al mee. Ja, toch? Want het moment waarop je geen access hebt tot internet, dan is deze hele opportunity voor jou niet aan de orde. Klopt, maar ik denk niet dat de internetverbinding zo slecht is, want je kan ook ermee werken. Je kan bij het VAT zitten, je kan bij Marriott zitten, je kan een cola kopen. Ja, dan heb je ook goede internet. Maar sommige mensen maken echt excuses waarom ze geen online business willen starten. Mijn internet is slecht, mijn laptop doet het niet, maar dat zijn allemaal excuses, zeg ik altijd. Als we nog, hoe noem je dat, die internetcafés hadden, hoe heet het, die cybercafés? Als we nog cybercafés hadden, via de cybercafés hadden we dat kunnen doen. Goed, dus voor jou is belangrijk in de toekomst nog dat je e-commerce trainingen wil blijven geven. Maar ik weet zeker, ik kijk naar jou, je bent 22 jaar oud, ik weet zeker dat je meer ambities hebt. Wat vertel je me niet? Ja. Ik focus me op elke dag 1% beter worden, dus laten we kijken wat morgen brengt, overmorgen. Dus binnen 100 dagen ben je 100%? Ja. Oké, ben je ook vrij in het weekend? Ik ben elke dag vrij. Nee, maar ik bedoel, aan die 1% werken, ben je vrij in het weekend? Of telt het ook door in het weekend, dat 1% beter wordt? Elke dag, Okay, very nice. De e-commerce training, als mensen daarvoor in aanmerking zouden willen komen, hoe kunnen ze jou bereiken? Wat hebben ze nodig? Moeten ze eigen laptop meenemen? Hoe werkt dat? Nou, je hebt sowieso een laptop nodig, want het is een online business. En mensen moeten ook niet denken dat het heel makkelijk gaat zijn van, oké, het is gewoon een website bouwen of een product op de website zetten. Want de cursus geef ik zelf voor $500. Je kan ook in termijnen betalen. Maar ik bouw jouw website voor jou. Ik bouw letterlijk jouw website voor jou. Jij moet producten op je website zetten en dat leer ik je. Ik leer je hoe je producten moet adverteren, want ik ben heel goed in adverteren. En dat leer ik je. En voor de rest, that's it. Dus ik geef je letterlijk de roadmap naar een succesvol online business. En jij moet je tijd instoppen. En bij sommige mensen is het echt de tijd. De tijd. Want
ja, het neemt tijd. Het is net als een plantje water geven. Je stopt een zaadje vandaag in de grond. Je moet hem water geven. En dan gaat hij groeien. En sommige mensen hebben de tijd niet, want ze gaan naar het werk. Of ze doen iets anders. Ze doen in het weekend. Ze gaan naar de club elk weekend. En ja, je moet offeren. Je moet offeren. Maar ja, je hebt sowieso een laptop nodig. En een goede laptop. En je hebt niet zo superveel kennis nodig van een laptop. Je moet echt gewoon de basics weten. En je kan op mijn website gaan om je aan te melden voor de training. Of als je een gesprek met me wilt, kan je me ook chatten via Facebook. Ik reageer altijd. Dio de Vlucht heet ik op Facebook. En mijn website is diodevlucht.com. Daar kan je gewoon de cursus kopen. Maar als ze producten moeten verkopen op het net, dan moeten ze natuurlijk ook een netwerk hebben van mensen die producten kunnen providen. Dat heb ik, dat lever ik ook aan hun. Ik heb mijn eigen leverancier in Azië. En dat geef ik ook aan hun. Ja, ja, oké. Okay. Dus je geeft wel echt inderdaad heel veel prijs. Ja. Zodat mensen daadwerkelijk ook echt kunnen starten. Oké, okay. Very nice. Ik heb al die foute deuren geopend. Ik weet wat niet goed is en wat wel goed is. En daarom geef ik de cursus. En ik weet zeker van... Ik zeg ook altijd van, kijk, mijn cursus hoef je niet te volgen. Je kan het ook zelf doen. Het gaat 3 jaar duren of 4 jaar. Het gaat je 100% lukken. Maar als je van iemand leert die succesvol is in het gebied waarin jij succes wil behalen, een miljoen. Maar ik weet zeker dat mijn cursus jouw leven kan veranderen. Oké, okay. Very nice. That's the sales pitch. Ik weet zeker dat mijn cursus jouw leven kan veranderen. Zet dat in je tagline, dan ja, is een hele goeie. Gio, ik zou zeggen heel erg veel succes. Ik hoop dat dit gesprek alle jongeren bereikt die interesse hebben hierin, om inderdaad hun leven te verbeteren met 1% per dag. En je kan ze helpen, ja, dus misschien gaat het ook nog sneller. Ja. En nou, ik zou zeggen, boy, ik kijk er naar uit. Ik hoop dat inderdaad Suriname zich kan ontwikkelen voor de volgende generatie op dat niveau. Oké, ik ook. Ik kijk er ook naar uit. Ik hoop dat heel veel mensen de cursus volgen. Want in Suriname is het echt nog in de babyschoenen. Ja, maar... Het is net geboren. Ja, maar het is wel mooi, want dat wil zeggen dat we nog heel veel braakliggend terrein hebben. Ja, zeker. Oké, succes ermee. Nou, bedankt mevrouw Red. Ja, en we kijken er naar uit, naar de volgende webbusiness die start onder jouw vleugel. Ja. Nou, is goed. Bedankt dat ik de interview ook mag doen. Of ja, dat ik hier mag zijn. En ik wens je nog een hele fijne dag. Oké, dankjewel. Jij ook. Bye. Dankjewel. Bye-bye. Go big, on. Go big, on. Yes. What we need is a little cute time. Dat was het zeer inspirerende gesprek met Gio de Vlucht. Hij geeft e-commerce trainingen aan jongeren. En volgens zijn zeggen kan het dus inderdaad de volgende grote stap zijn waar we als jongere Surinamers in kunnen investeren, in jezelf. Om daar toch wel aardig een lekkere boterham mee te kunnen verdienen. Want digitaal is wel the way of the future, zoals Gio dat zelf heeft uitgelegd. Meer informatie kunt u vinden op zijn website en op zijn Facebookpagina voor de e-commerce trainingen en ook wat deze jonge man allemaal, zeer ondernemende jonge man moet ik wel erbij zeggen, allemaal heeft bereikt en doet op zijn jeugdige leeftijd. Hartelijk bedankt voor het hebben willen kijken naar deze aflevering van Q-Time. Tot de volgende keer.